Ja, dames en heren, we gaan zo beginnen. Welkom allemaal, fijn dat jullie er zijn. We hebben grappig genoeg wel zo meteen even nodig dat jullie allemaal je smartphone pakken. Want we gaan wat interactief doen. Dus zorg dat je die erbij hebt. Ja, iedereen hoor, mag dat. Ja, je hebt hem weer toch? Ja. Nou, we gaan zo meteen beginnen. We zijn met niet heel veel vanavond. Dus je moet even extra je best doen. En je zegt, goedenavond allemaal, welkom bij Even Up Live. Dan zegt u... Ja, dat kan beter. Ik zeg goedenavond en welkom bij Even Up Live. Dan zegt u... Oh, en we zijn begonnen. Ja, goedenavond allemaal. Goeioen. Ja, daar zijn we. Welkom bij April op Stil. Mevrouw, kom je maar zitten. Hiervoor is nog een heel mooi plakje dicht bij mij. Kun je mooi nog even wat in de gaten horen. Ja, April op Stil. Dat wie een actie de oude tiert bij ROC Friese Poort. Werd leerlingen, en misschien ik wel leraren en meestal van squallen, maar dat zullen we zeggen. Een hele week lang de smartphone op stil zetten. Dat wie nogal wat, want sommige mensen komen kwalijk afskiën nemen van de smartphone. Dus we gaan in deze uitzending beginnen. Wat voor rol speelt eigenlijk de smartphone in uw leven? En hoeveel zitten we er eigenlijk op? En is het eigenlijk al zo goed? We gaan even beginnen met de video van de start van het project. Doet de telefoons inleveren waarden. Eerst dacht ik, wie gaat er nou in hemelsnaam bijna 3 weken zijn mobiel wegdoen? Maar later dacht ik wel van, hoe tof is dat om te kijken wat het eigenlijk met je doet? En vlak voordat ze tegen mij aanlopen, druk ik op klik en krijg je dit soort blik. Dit is een van de bijna 500 foto's die ik zo heb gemaakt. Er komen overal appjes binnen van klasgenoten of van familie en dan word ik best wel een beetje druk van iemand horen. Dus ik denk dat heel veel rust houdt. Niet alleen studenten, we doen het allemaal. Hè. Daarin dat we veel op de telefoon zitten natuurlijk. Dus wat dat betreft is het goed om dan eens een keer te zeggen van ik gebruik je telefoon helemaal niet, behalve dan voor bellen, maar niet voor social media. Vrienden die verwachten eigenlijk altijd van mij dat ik 24/7 bereikbaar ben. Maar wat nou als dat niet zo is? Wat gebeurt er dan? Mis je dan echt zoveel of valt het wel reuze mee? Dus daar ben ik echt heel erg benieuwd naar. Het meeste, ja, mijn vriendin. We appen heel vol, hè. Dus als ik dan in de les zit, dan is dat soms even stiekem op de telefoon even. Het is ook altijd gewoon in de ochtend de gewenning om al even te zeggen van oh, goedemorgen of hey, hoe is je dag of wat dan ook. En dat kan nu niet meer. En ja, je kunt je al een beetje voorstellen wat er natuurlijk gebeurt als je gewoon een maand lang je telefoon uitzet. Ja, dan gaat er wel wat nodig binnenkomen. Zij had dus al een soort van allerlei filtertjes ingesteld. De mijne zit er niet in. Nee, goddank niet. Ja, daar gongen de telefoons in de kluis. Er is ook een onderzoekje gehouden onder de studenten. Dat willen we eigenlijk nog wel even nadoen. Er is ook een onderzoek gehouden onder de studenten. Dat willen we nu al even nadoen. Dus u mag nu even allemaal toch uw mobiele telefoon pakken. En kijkt u even of u verbinding heeft. En anders maak even verbinding met de wifi van Neushoorn. Ik meestal die thuis joggen kunnen meidwaan. Want zometeen verschijnt in beeld, essentieel in beeld, werd je hem even heen maaien in je browser. Dus pak even Chrome of Safari of Internet Explorer als dat nog bestaat überhaupt. Is iedereen online?
verbonden. En dan mag u even... Komt u maar door met de enquête. Ja. Als u naar menti.com gaat, menti.com, en daar code 791922 invult, krijgt u daar een reeksje vragen, waaronder deze. Menti.com 791922. Lukt dat? In de browser menti.com. Kijk, daar gaan we. Kun jij 2 weken zonder je smartphone? Er hebben mensen ja gezegd. Marianne, we stoten een uitziekje waar het binnen. Zijn hier mensen die hebben gezegd ja, dat kan ik wel? Nou, die zitten dan allemaal thuis. Oh, wacht daar. Daar, kijk eens. Jij kan 2 weken zonder smartphone? Ja, waarom niet? Nou ja, er zijn heel veel mensen die zeggen dat ze er niet zonder kunnen. Nee, ik app soms en ik kijk Instagram, that's it. Maar ik kan ook zonder. Oké. Ik zou het niet missen. Dapper, dapper. Denk je dat je dat heel zeker weet? Ja hoor. Oké, Ja. Dus als we nu zeggen, wil je hem bij ons inleveren en over 2 weken ophalen? Ja, best. Mooi. Nou, Marianne, kom ik zou maar. zeggen dan... Kijk, nou nee, neem maar mee. Dan gaan we dat proberen. Kijken of je hem ook aan het eind van de avond ook... Nee, dan kan dan hij mag de je het nog rest van even de- ik wou net afmaken en zeggen, de rest van de quiz. lever je hem dan in. Is er iemand die zegt, ja nee, ik weet het al zeker, dat kan ik gewoon niet. Iemand die hier zit. Kijk, Ja. daar, die meneer. Het gaat u echt niet lukken. Nee, dat gaat me echt niet lukken. Misschien als ik een Walkman krijg met 20 bandjes of zo, maar zonder muziek, nee, dat wordt hem niet. Discman, Discman, ja, dat zou dan kunnen, maar die schudden altijd en dan slaat hij over. Het schoot niet op. MP3-speler. Ja, optie. En dan zou het wel lukken? Ja, maar Ik heb er nog één liggen. Ik heb ook nog een iPod Shuffle liggen. ik heb hem net nieuw, weet je. Nee, Nee, dat gaat me niet lukken. Nee. alle opties ten spijt gaat me niet lukken. Kijk, we gaan door naar de volgende vraag. Als het goed is, gaat hij ook bij. Ga je wel eens bewust offline? Ja of nee? Marianne, zoek eens iemand op die ja zei. Wie gaat er wel eens bewust offline? Ja, hier. Iemand die bewust offline gaat. Vertel. Ja, als ik dan toch op mijn werk zit en ik moet toch een rapportje af gaan tikken, dan is het wel handig als ik niet allemaal berichtjes binnenkrijg van iedereen. Dus dan ga ik wel bewust offline. Slim, slim. Meer mensen? Ja, nog iemand? Nou, ik leg hem 's avonds wel eens even lekker weg en dan gewoon niet meer naar kijken. En hoe lang is even? Ja, 2 uur. En daarna nog even voor het slapen gaan, even swipen. Nog even kijken of ik iets gemist heb, ja. Ja. Zijn er ook mensen die het laatste wat ze doen voor ze gaan slapen is in de smartphone kijken? Ja, waar is Ja. En waar kijk je dan nog naar? Nou, inderdaad nog even bij-appen. Even kijken of er nog wat gemist is. En nog even kijken wat voor afspraken ik morgen heb staan. De dag van morgen ook een beetje voorbereiden. Ja. Duurt het wel eens langer dan je van tevoren... Altijd. Ja. En ze zeggen wel eens dat je slechter slaapt als je in zo'n in de telefoonlicht hebt gekeken. Merk je daar iets van? Nee. Nee, ik ga liggen en ik slaap. Oh, nou, Nou, hartstikke goed. positief. Welke mensen gaan zeggen, nee, ik ga bewust echt nooit offline. Ik ben altijd online. Altijd connected, weet je? Misschien kennen die nog. Zijn hier niet... Nou, ik ben eigenlijk wel altijd connected, heel eerlijk te zijn. Ja, Ik en ben waarom, eigenlijk echt- Marianne? Ik ben eigenlijk altijd... Ja, ik vind het heel leuk om dingen te delen. Instagram, Facebook, Mhm. Twitter wat minder. Maar ja, ik ben eigenlijk altijd... altijd online. Maar wat dat Dus zo? vader is door sleeping gears Justerien. Ja, zeker. Maar voor En het als het slim wekker maak ik hem wel te rust in Instagram. En als het wekker rust, dan... Heel erg. Dat shock ik. Oh, zo? Naar de reacties. Dus eigenlijk alleen nog als door sleepst. Ja, Oké. dan Nou, ben ik nieuwsgierig. uit. Maar doe zelf dan, Jacco. Ik zit er ook soort in, ja. En ik denk, ik word, ik weet net. Net altijd. Dus ik ben heel soort dingen te dwaan voor het sleeping gear natuurlijk. Ja. Ja. Anyway, volgende vraag. Hoeveel uren per dag gebruik je je smartphone? Dat kan je gokken, maar je kan het ook checken als je kijkt bij batterij, bij je instelling en bij batterij en gebruik. En dan je schermtijd. Tijd dat het Maar je mag het scherm ook aan gokken. is.
Nou, gokken is Ik bijna neem aan altijd dat fout. dit uren zijn. 2, 3, 2 uur. 8. Meer dan 3 uur per dag, ja. 5. Oh. 4. Wie had er 8? Ja. Ja, 8. Ja. Heb je dat gecheckt in de schermtijd? Ik heb het niet gecheckt, maar ik weet het wel vrij zeker. Oeh, dat is wel heel veel, hè? Ja, maar dat komt ook omdat ik hem heel erg veel nodig heb voor mijn werk. Dus dan, ja, ik ben 8 uur per dag. Wat voor werk doe je? Ik ben grafisch vormgever. Ah, oké. En dat doe je op de telefoon? Nou, nee, niet op de telefoon, maar ik gebruik wel heel veel telefoon om te checken of het vervolgens online goed staat. Ah, je bent mobiele sites aan het checken bijvoorbeeld. Ja, precies. Kijk eens aan. Of apps, juist. 1 uur 49. Dat had iemand zeker uit zijn... ja, dat was jij. Hier. En dat was van vandaag. Ja, blijkbaar, ja. En wat vind je daarvan? Ik heb wel eens meer, volgens mij in het weekend wordt het wel een stuk meer. Ja? Je kan uren op de bank liggen en in je telefoon kijken. Ja, denk het wel. Want het heeft ook een beetje de computer vervangen, denk ik. Het is gewoon... Anders keek je in de computer. Ja, ik denk het wel. Ja. En wat kijk je dan vooral naar? De krant lees ik en Dumpet kijk ik wel eens. Ja, ik zit zelf niet op social media, dus dat kijk ik niet echt. Dan toch nog gewoon knap. een 3 voor 12, dat soort dingen. Oké. Ja. Veel Dat, is lezen. best wel, dat zijn best wel informatieve dingen. Ik moet zeggen, ik denk persoonlijk dat als je niet op social media zit, dat het heel veel schermtijd scheelt. Wellicht. Er heeft iemand 19 ingevuld. Zit diegene ook wie hier? heeft 19 ingevuld? Nou, dat zal iemand thuis zijn geweest. Succes! Fijn dat je online naar ons kijkt. Hopelijk op je telefoon. We gaan even door naar de volgende vraag. Welke app gebruik je het meest? WhatsApp, Instagram, WhatsApp. En allemaal verschillende mails, Snapchat. Ja, toch weer die social media. Ja, Spotify. Nou, WhatsApp toch het meest... PostNL. PostNL. Ja, om te kijken of dat pakje er al Track and is. Wat trace, je de online track and hebt trace. besteld, natuurlijk. Ja. Dat is... Ik hoorde hem hier zitten, PostNL, meneer. Wie heeft de PostNL ingetikt? Deze meneer. Ja? U kijkt elke keer op de track and trace? Nee, ik werk niet voor de post. Ah, vandaar. Ja, beroepsdeformatie. Ja, hartstikke mooi. Toch die sociale media, ja. Aangezien het toch zo'n leuk experiment weer... en je hebt de telefoon al jaar in de hoorn had Marianne deze bak en zet hem vooral net op stil. Nee. Want dan ben je benijd wat er al je gebeurt. Had je hem zelf net in de hoorn en je mij hem even inleveren bij Marianne. Yes, nou dat En was al dan lekker braaf. aan het eind van de joen mij weer mij nemen. Behalve die jonge man daar, die wil hem wel 2 weken bij u lid, Wist dat nog steeds zeker? Ja, nou, jij hebt me al net Nou, meer. hier nog een rondje inleveren.nl. Ja, nou, terwijl de telefoons inleveren worden, kunnen wij ook even zien naar de enquête die het houden is onder de leerlingen van ROC Friese Poort en de resultaten daarvan. Nou, hier dus ook schermtijd per dag. 47% van de mbo-leerlingen hier dus meer dan 300 minuten. Dat is bijna de helft. Bijna 5 uur per dag. Nou, met 8 uur school en 8 uur slapen is dat eigenlijk de rest van je hele invulling als je ook nog een beetje moet eten of zo. Dus dat is wel heel erg veel. De volgende vraag ging over of ze dat zelf nou ook zo erg vonden dat ze er zoveel op zaten. Wat vinden ze er eigenlijk van? En dan zie je dat, nou, 48% vindt het eigenlijk best wel erg of zo. Maar 45% zegt geen enkel probleem. Dus je heeft er geen probleem mee dat ze zo'n dikke 5 uur online zijn. Volgende resultaat van die enquête. Of je verslaafd was aan de smartphone. Dat gaf dan wel 59% ook gelijk helemaal toe. Verslaafd te zijn aan de smartphone. Interessant genoeg. Nog geen officiële verslaving. Daar gaan we het straks ook nog even over hebben. En er was volgens mij nog een vraag. Vinden ze het erg om verslaafd te zijn? Nou, best erg, 65%, maar ook 35% ervan. Geen probleem, give me more, give me more. Ik ga eens even naar een paar van de studenten toe die aan deze test hebben meegedaan. En dan ga ik vragen of ik even tussen de band in mag zitten. Nou, wat gezellig. Akko, Lydia en Thijs. Akko, Thijs, Lydia. Zo, oh, ja, even heel lenig doen.
Ben ik meestal net zo goed in. Jongens, Jimha, ik mij die 2 hele weken die smartphone inleverde. Akko was zeggen, ik wil even niet filmpje. Is het nog on met de vriendin? Jazeker, en ze zit in de zaal ik nog. Dus dat... Oh, waar hebben we haar? Oh, daar helemaal. Oké, nou, geweldig, gefeliciteerd. Marianne, was dus vregen, hadden jullie nu, hier nu echt meer persoonlijk contact? Zocht je elkaar vaker op? Nou, we belden al wel heel regelmatig. Dus we hadden altijd wel gewoon belcontact. En eigenlijk is het gewoon hetzelfde gebleven. Ja, tuurlijk, je spreekt elkaar meer via de telefoon. Maar we zagen elkaar ook wel heel veel. Dus dat WhatsApp-contact, dat misten we ook wel wat. Dat misten we eigenlijk niet. Ja, jullie belden via de analoge, via de 3310 en de huistelefoon, neem ik aan, hè? Ja, gewoon via de Nokia die hij had gekregen. En dan gewoon mijn telefoon. Juist. Dus. Ja. Want hier is de Nokia, werd dan zeg maar alle Westen maar met belly en sms koest en Snake. Ja, Snake. Ja. Ja, ik heb nog 2 keer Snake, maar dat begon snel te vervelen. Dus ik dacht van, lid maar. Maar ik heb vooral heel volle bellen. En hoe wie dat? Bijzonder, ja. Dat is een hele hoge contact. Nou, ik ben even benieuwd. Maar waarom woest eigenlijk mij dwaan? Nou, het begon met een leraar, mijn grapje. En toen even later dacht ik van dat wie heel erg twijfelen. Dat ik dacht van mijn werk en familie. En uiteindelijk dacht ik van weet je wat, laat ik eens proberen. Laat ik Shen, ik met Shen kennen leren dat het geen verslaving is. Of dat het voor mij net verslavend is, zo bedoel ik. En wat was jouw motivatie? Een grapje. Een grapje? Ja, een vriend van mij op school die zei tegen mij van als je meedoet tegen een docent, als je hem zover krijgt, dan krijg je van mij een taart. Nou, dat ben ik tenminste niet. Ik heb ook wel eens zin in een stukje taart. Zo'n beetje ben ik mee gaan doen, maar... Wat voor taart? Chocoladetaart. Is die lekker? Was heerlijk. Dus je zag er helemaal niet tegenop? In het begin wel, totdat ik hem eenmaal in de kluis had gelegd en toen was het ook klaar. En zag jij er tegenop? Ja, een klein beetje wel. En waar het meeste kijk je dan, wat is dan het meeste waar je tegenop kijkt? Nou, vooral het contact via WhatsApp te missen. En Google Maps natuurlijk. Dat was wel... Je verdwaalt heel veel? Ja, echt heel veel. Ja. Wat goed voor jou dat er nu dan Google Maps is. Want zeg maar 20 jaar geleden was je waarschijnlijk al ergens liep je nog verdwaald ergens rond. Ja, waarschijnlijk 20 jaar geleden liep ik ergens op de Noordpool. Maar gelukkig is de uitvinding er. Dus, En hoe is dat afgelopen 2,5 week gegaan met verdwalen? Ik ben 1 keer een uur verdwaald geweest in Leeuwarden, waardoor ik 3 kwartier te laat kwam. Serieus? Echt wel. Oké. Is wat van tevoren, wat er allemaal gebeurt, is gaan we straks over hebben. Maar wat dacht je dat er allemaal zou gaan gebeuren in die tijd dat je geen telefoon had, behalve verdwalen? Ja, ik wist dat ik zou gaan verdwalen. Verder dacht ik dat ik tegen schoolprojecten aan zou lopen. Omdat, geen contact, dat is toch wel lastig. En familiedingetjes, ik weet niet. Ik dacht te weten dat ik dat ook zou missen. Dus en verder had ik niet echt verwachtingen ervan. Het is ook de fear of missing out. Dus dat je benauwd binnen dat je, wat iedereen iets weet, wat je dan missen moest. Hast je ook gewoon, hiest je dat ook, die fear, die angst van, straks weet ik gewoon net wat er aan de hoorn is. En al je orenmeesken weet dat wel. En dan gaan een voorsprong op mij. En dan stil ik voor lul, of ik kan met mij komen, of ik kan met mij praten. Nou, dat in principe net, maar het is wel krek wat je hem zegt van... je hebt het gevoel dat je thuis komt en dan heb je echt wat te vertellen. En normaal is dat net zo, want je appt een hele dag terug. Dus daar ben ik wel een beetje bang voor dat ik dacht van... maar had ik nog en dan? En wat gebeurt er om ons heen? En wat gebeurt er in Nederland? Dus dat, dan heb ik wel af en toe dat ik dacht van En hast ik ernstige dingen mist? Nou, volgens mij net. Nou ja, soms is het ook wel heel fijn om iets gewoon net te weten. Hè? Dat is heel fijn. Ja, we praten straks even met je verder. Alvast een applaus voor deze drie, cold turkey afkikkers. Ondertussen zit op het podium een gezellig duo. Pak beide de microfoon maar even. En als je hem willen, mag je je even voorstellen. Beginnen we even met de dames. Vanzelf, als het jou dat net ontrieft. En vertel even wat je binnen en wat je doggen. Ik ben Alice Muller. Ik ben bestuurder bij Friese Poort. Dus de collega van Remco die alle smartphones in de kluis had meegenomen. Ja, mijn naam is Koen Vos. Ik ben practor brede vorming. Practor is eigenlijk een mbo-variant van een lector. Juist. Waarom vond je dit zo interessant? Nou, ik vind het sowieso interessant om te kijken wat er met je gebeurt als je dingen niet doet. En dit is bij uitstek iets waar je je fantasie ook mee aan de haal gaat. Ik ken het project vanuit Amsterdam, waarin studenten van de Vrije Universiteit
soms 5 dagen lang totale digitale detox doen. En er zijn ook boeken over geschreven. En dan blijkt dat mensen ontzettend verrast zijn door zo 5 dagen dit niet te doen. Ja. En heb je hem zelf ook 2,5 week ingeleverd? Ik heb hem niet 2,5 weken ingeleverd. En zit je er zelf veel op? Nou, ik denk dat het reuze meevalt. Ja, net als iedereen tot ze het gaan checken. Ik denk dat het reuze meevalt. Oké, ja, dat is mooi, dat is ook goed. Waarom is het voor jullie als school zo interessant om mee te doen met zo'n experiment? Nou, dit was ook een initiatief vanuit een docent samen met iemand van de Leeuwarden Courant. Dus het kwam vanuit het team zelf. Studenten doen mee. Ja, het mooie vind ik dat je met bewustwording bezig bent. En dit is dan met het gebruik van je smartphone. Maar in diezelfde tijd, dat was de 40 dagen tijd, hadden we ook bijvoorbeeld bewustwording van niet roken. Dus dat je met bewustwording bezig bent. En ik vind het met de smartphone wel heel erg interessant, want dat is er volgens mij in mijn beleving wat ingeslopen. We gebruiken het ook wel in de lessen. Dus het is aan de ene kant ontzettend leuk en goed en functioneel, ook voor het onderwijs. En aan de andere kant merken ook docenten, sommigen vinden het ontzettend irritant dat studenten zijn afgeleid of niet meedoen. Dus het heeft verschillende kanten en dat je daarover praat met elkaar, dat je daar bewust mee bezig bent. Ja, dat is mooi. Dat maakt je volgens mij ook, dat vormt je als persoon ook, om daar gewoon goed mee bezig te zijn. Ja. En wat voor, zie jij dat ook, Koen, dat zo'n smartphone eigenlijk de manier van werken en omgang met elkaar heeft veranderd binnen de lessen op school? Ja, sowieso zijn er een aantal praktische dingen. Het rooster van studenten komt binnen op je smartphone. Dus het feit dat je hem gebruikt, dat is geen enkel punt. Ook dit soort dingen wat jij aan het begin deed, hè, dus testjes, enquêtes, dat is heel leuk om te doen. Maar ik denk dat bij alles geldt, ben je vanuit een goede balans bezig of ben je doorgedraaid? Ik schrik er eerlijk gezegd wel van dat heel veel jongelui dus aangeven, ja, ik ben best wel wat verslaafd. Dus steeds meer jongeren die krijgen in de gaten dat ze iets anders met die smartphone zouden moeten omgaan. Maar zie je dan ook dat bijvoorbeeld of de prestaties of hoe het gaat binnen de lessen of in een klas of met samenwerking, dat het eronder leidt? Nou ja, het is heel erg hoe je daarnaar kijkt. Maar wat we zien is dat aandacht een belangrijk begrip is geworden in onze totale samenleving. Dus als je het breed bekijkt, dan is er sprake van aandachtswoekerij. Iedereen wil jouw aandacht. En dat geldt ook voor allerlei apps en mogelijkheden om afgeleid te zijn. Dus concentratie, dat is voor iedereen in deze samenleving wel een belangrijk ding geworden. Als wij als school iets daaraan kunnen doen om die concentratie iets langer vast te houden, dan is dat een groot goed. Wat ga je daar dan doen? Nou, nog even aanvullend, hè, want het zijn natuurlijk wel de 21e eeuwse vaardigheden moet je wel hebben. Hè? Dus het omgaan met een smartphone en met digitale, met de computers is gewoon ook heel belangrijk. Ook juist in het werk wordt ook gevraagd. En daarom vinden wij het ook belangrijk om het daar wel ook over te hebben, om daar het gesprek met elkaar over te voeren. Dus aan de ene kant, het vak is belangrijk en ook daar is digitalisering belangrijk. Maar het vormen van een persoon, wij noemen dat dan brede vorming, vinden we belangrijk. En daar past dit project nou heel erg mooi bij. En is dat iets als school wat je opdracht is, die brede vorming, of is dat iets wat je extra doet? Nou, als we in het land kijken, dan zijn heel veel scholen wel geïnteresseerd in wat we hier in Friesland doen. Dus brede vorming betekent dat je niet alleen focust op datgene wat je later wil worden, maar dat je eerder focust op wie ben ik en wie wil ik zijn. Is dat niet een beetje stichtelijk? Moeten de kinderen toch helemaal zelf weten? Ja, maar als je, dat mogen ze ook zelf weten, ja. En je mag zelf, je wil volgens mij met elkaar ook in gesprek om dan te kijken wie ben je dan en wat wil je. En wij zeggen gewoon als school ook van, je leidt op voor een vak, maar ook voor het leven. En wij merken in ieder geval bij studenten en bij docenten dat juist heel erg aanspreekt op dit moment. Ook bij het bedrijfsleven, om het daarover te hebben van wie ben je, wat vind je wel leuk, wat vind je niet leuk, wat vind ik lastig, kiezen. Nu heb je dit onderzoek gedaan. Uit die enquête komen ook resultaten. Natuurlijk, we gaan straks ook horen wat mensen ervan vonden, hoe het is bevallen. Gaan jullie daar ook nog iets mee doen? Of was het gewoon leuk om mee te doen en het blijft bij het oude? Nou, we zijn in ieder geval gemotiveerd, zeker door de mensen die net aan het woord waren, om volgend jaar weer iets dergelijks te doen. Maar dan misschien nog groter aangepakt. Nee, maar ik denk daar meer aan van, dat je denkt, als onze leerlingen zo'n groot gedeelte van die enquête hebben ingevuld, bijna 5 uur per dag erop zitten. Misschien willen we dat het volgend jaar 4 uur is of 3. Nou, ik wil het niet nog erger maken, maar we hebben heel veel gehoord over mensen die 8 uur of meer daarop zitten. Hè. Dus 5 uur valt nog mee.
Ja, maar En goed, dat- je zegt van groter aanpak. Dus ik denk, nou, dan komen er dit soort resultaten. Dan ga je daaraan werken. Dan weer maar niet meer met van, concentratie. nou, dan wordt het 4 uur, dan moet iedereen 4 uur. Het gaat om het gesprek erover. En dat is wel gebeurd ook naar aanleiding van wat nu studenten hebben meegemaakt en docenten. Het heeft een enorme spin-off ook in de andere onderdelen in de organisatie, maar ook gewoon buiten onze eigen school. Er wordt over gesproken. En dat vind ik het belangrijkste wat ermee moet worden gebeurd. Je moet erover praten met elkaar. En ook naar jezelf. Ik vind ook, het doet jezelf ook denken aan jezelf. Goh, kan ik eigenlijk wel zonder? Of leg ik dat ding wel eens weg? De vraag die net ook werd gesteld. Dus die spin-off en het erover hebben, dat gaan wij wel stimuleren ook in de klassen. En dan volgend jaar de hele school? Nou, kijk, we willen niet stichtelijk worden, dus mensen hebben altijd nog zelf een keus. Maar ik vind het verrassend als mensen zeggen, nou, het leek wel of ik vakantie had. En als je ook ziet dat mensen tot de ontdekking komen dat ze veel creatiever zijn dan ze ooit gedacht hadden, na zo'n 2 weken of na 5 dagen intensief aan digitale detox te doen, nou, dat biedt wel perspectief. Ja. Dat is ontzettend leuk. En is het voor de beslissingsmakers binnen de scholen over hoe dingen gaan, dan zeg maar buiten onderwijs inhoudelijk om, maar zeg maar hoe de school loopt. Dat zou het kunnen voorkomen dat jij zegt, nou, voor dit proces of voor dit probleempje wordt nu een digitale oplossing aangeleverd. Misschien kunnen we ook kijken of het met echt contact kan of analoog kan. Of zonder dat we weer iets extra's toevoegen aan die smartphone bij studenten. Is dat ook iets waar je over gaat nadenken? Nou, daar zul je gewoon per les naar moeten kijken wat helpt daarbij ondersteunend aan de les. Ik denk wel dat het heel belangrijk is dat je gewoon dit soort initiatieven verder stimuleert. Ik weet dat heel veel andere studenten en docenten ook zeggen, willen we ook wel doen. En dat kan volgend jaar of dat kan nu al, maar het ligt eraan wat ze gewoon, wanneer ze dat willen. Op die manier wil ik het stimuleren. Niet om het te verplichten of om minder digitaal. We kunnen die digitalisering niet tegenhouden. Ik zou het ook niet willen. Wat ik wil stimuleren is dat docenten en iedereen, medewerkers, maar ook studenten zelf bewust zijn van hoe zij met hun smartphone omgaan, of met de computer, of met elkaar. En ja, het stimuleren van het gesprek met elkaar doen we dus ook middels brede vorming. Dus dat waren we ook al aan het doen. Gewoon om te praten met elkaar. En dat al stimuleren, want heel veel gebeurt nu ook via de app. Je praat niet meer veel met elkaar. Dus die elementen pakken we ook al binnen de brede vorming. Dus dat vinden we al belangrijk. Ja. Mogen trouwens leerlingen tijdens de les de smartphone aan hebben staan en erin kijken? Soms moet het. Ja? Dus het is geen kwestie van mogen. Het is ook geen kwestie van je krijgt straf als je het... Weet ik veel. Dat is geweest. Maar ik denk wel dat het gesprek daarover... van op welke manier kun je concentratie vasthouden... het gesprek daarover, dat is van belang. Mooi. Dan gaan we ons nu even concentreren, bedankt... op een mooi stukje muziek. Geheel analoog. Ik zie geen telefoon of sampler of et cetera eraan. Dames en heren, applaus voor Delore. Ik kijk door de nacht heen en ik vind je overal en ik hoor wat je zegt en ik zie wat je doet. Jij gaat niet uit mijn hoofd en ik moet daar vanaf en ik hoor wat je zegt en ik zie wat
zeg me dat het goed komt, dat het goed komt. Mooi, prachtig. Dankjewel. We horen zo meteen nog meer van jullie. Kijk ik naar uit. Ik zag wel dat niet iedereen het lukte om zich volledig 3 minuten te concentreren op de band. Maar gelukkig praten jullie met elkaar in plaats dat jullie op je telefoon gingen kijken. Inmiddels aangeschoven Serf Doesburg. Ja. Jij bent van het Rathenau Instituut. Nou, laten we daar eerst bij beginnen. Wat is dat? Nou, het Rathenau Instituut is een instituut in Den Haag. En wij doen eigenlijk onderzoek vanuit verschillende overheidsinstellingen naar wat nieuwe technologieën en innovaties, wat het eigenlijk doet met de maatschappij. Want heel vaak denken mensen, innovatie gaat eigenlijk vanzelf vanuit de engineers en de mensen die dat maken. En ook vooral hoe wetenschap gemaakt wordt. Maar het is natuurlijk onderdeel van de maatschappij. En wat doet dat eigenlijk mee? Juist. En hoe beïnvloedt dat elkaar? En dat is... En wie zijn de afnemers van jullie onderzoeken en resultaten en aanbevelingen? Eigenlijk, we hebben verschillende opdrachtgevers, soms vanuit de gemeentes, maar ook soms vanuit de Tweede Kamer. Krijgen we soms verzoeken van, dit is een nieuwe innovatie, hoe kunnen wij hiermee omgaan? En dan krijgen we dus vanuit de Tweede Kamer, gemeentes, soms ook een enkele keer bedrijven, maar meestal is het toch overheidsgericht. Juist. En wat onderzoek jij precies allemaal? Zelf ben ik nu aangeschoven bij het Rathenau Instituut en dan heb ik een focus op de digitalisering van de samenleving. En er zijn meerdere mensen die daar onderzoek naar doen momenteel. Zelf heb ik 2 projecten. Eentje is meer op augmented reality. Dus dat kennen veel mensen onder de noemer van Pokémon Go. En de invloed die dat heeft. Een ander onderwerp waar ik mee bezig ben is virtual assistants. Dat is meer over Alexa, Siri, Google Home, wat voor invloed dat heeft. Juist. Maar ook natuurlijk bezig geweest met de smartphone en social media vooral ook, wat dat voor invloed heeft. Nou, vertel eens. We hebben het nu gehad over, het is verslavend en je zit er heel veel op en is dat problematisch en de concentratie gaat naar beneden. Maar wat zijn nou in de onderzoeken die jij hebt gedaan de positieve dingen van die smartphone in ieders broekzak? Nou, wat belangrijk is om eerst te benadrukken, voordat we naar die positieve aspecten gaan, is om bewust te worden van wat die technologie nou eigenlijk is. En wat het is dat het niet neutraal is. Dus dat wil zeggen dat alle mensen die de Facebook maken, de Snapchats maken, dat die echt bewust bezig zijn met die aandacht te trekken. Het werd net ook al gezegd, het is echt een vecht om de aandacht te krijgen van de mensen zelf. En er zijn verschillende trucjes voor die ze daarvoor gebruiken. Bijvoorbeeld de rode icoontjes van de notificaties. Die zijn bewust rood, omdat dat echt onszelf triggert. De autoplay van YouTube, Netflix en ook van Facebook, die is er niet voor niks ingegooid. Eén iemand is daarmee begonnen. En toen moest de rest ook mee om die strijd voor aandacht ook mee te pakken. Een van de ergste zelf ken ik is van Snapchat. Misschien dat veel mensen die ook kennen. Hebben ze een streak ingevoerd van zoveel dagen achter elkaar dat je in contact bent met iemand anders. Nou, dat is leuk als dat 5 keer is of 25 keer is. Maar daarna wil je die streak niet meer verliezen. Dus wat als je op vakantie gaat? Ga je dan het wachtwoord aan je mobiel aan iemand anders geven om die streak te behouden? En wat zegt dat over het contact dat je dan hebt? Gaat het dan om een berichtje of gaat het om het contact? Nou, goed dat je dat eerst noemt allemaal. Dus zijn er nog positieve dingen over? Ja, nou ja, dat is dus als je daar bewust van bent, dan kun je dus eigenlijk doen aan sociale of social media hygiëne. Of zoals we eigenlijk met deze project ook al bezig zijn geweest. Gewoon een moment nemen om eigenlijk de instellingen van je mobiele telefoon, de notificaties gewoon door te gaan. Kijken wat jou nou eigenlijk wel wilt en niet wilt. Want we kunnen ze inderdaad nu voor 2 weken weggooien. Maar er zijn ook zoveel positieve aspecten, namelijk wat we ook al gemerkt hebben, Google Maps, WhatsApp en alle contacten via internationale mensen voor verder weg. En het is natuurlijk ook goed om te benadrukken, iedereen vindt het negatief als mensen allemaal naar telefoontjes staren. Maar heel veel mensen bijvoorbeeld in de trein, waar sturen ze een berichtje naar een familielid of iemand te feliciteren, contact hebben met iemand ver weg. Misschien zijn ze wel een boek aan het lezen. Dus het is niet alleen maar mindless scrollen over de newsfeed natuurlijk. Dus dat zijn hele positieve aspecten die daarmee zijn. En als je het goed weet af te stellen, dan kun je die technologie voor jezelf gebruiken. En dan denk ik dat heel veel positieve aspecten met zich mee kan brengen. Ja, jullie zeggen ook, we
We onderzoeken ook de invloed op de samenleving. Ja. Omdat de mensen die beleid maken bijvoorbeeld, ja, die willen dat graag weten, zodat ze er wat zinnigs over zeggen. Als je nou kijkt naar, hebben jullie als onderzoekers gezien, nou, dit is echt iets geweest, dat was de impact van de smartphone op de samenleving? Nou ja, wat dus inderdaad ook al een beetje geschetst was het verlies van die aandacht. Door elke keer kort te scrollen, omdat dat heel makkelijk is dat toch een bepaald soort verslavend effect. Want het is een hele kleine beweging voor ook een hele kleine beloning. Maar omdat dat heel makkelijk is, wordt dat dan een gewoonte. Dus er is nu een gewoonte om bezig te zijn met iets, gefocust aan iets te werken. Maar je krijgt in één keer een notificatie of iemand anders bericht je. Dus we zijn gewend aan onderbroken te worden. En dat heeft wel een impact inderdaad op het concentratiegedrag van heel veel mensen. En het concentratiegedrag, als dat afneemt, wat voor invloed zou dat kunnen hebben op het reilen en zeilen van onze samenleving? Nou ja, verschillende effecten. Natuurlijk in de educatie hebben we het nu al gezien. Maar ook met politieke aspecten. Ook de social media wil mensen triggeren om meer berichten te lezen. En dat doen ze ook heel bewust met provocerende koppen die heel politiek gepolariseerd zijn. Clickbait. Clickbait. Bijvoorbeeld. En een heel duidelijk statement om mensen, wat de instelling is van die bedrijven. Bijvoorbeeld de CEO van Netflix zei al bijvoorbeeld, ik heb eigenlijk 3 concurrenten. Dus Facebook, YouTube en slaap. Dus dat wil ook alweer aangeven van wat voor invloed willen zij hebben. Ze willen echt die aandacht pakken aan heel veel mensen. Welke ontwikkelingen zie jij aankomen? Ik denk twee dingen. De netwerkeffecten is een term die vaker voorbij komt. Hoe meer mensen op één platform zitten, hoe moeilijker het er is om daarvan af te komen. Dus dat is een trend die misschien doorgaat. Dus dat is een lastig iets. Maar van de andere kant is er ook, wat wij al vonden, 90% van de millennial generatie, de nieuwere generatie, zit op smartphones en gebruikt social media. En dat wil zeggen dat die generatie dus opgroeit met deze dingen. En daarin merk je ook al dat vanuit zichzelf en vanuit merken ze al van, ik wil hier iets mee. Ik wil niet constant ergens afgeleid worden en dat mijn aandacht ergens anders naartoe gaat. Dus het bewustzijn komt er steeds meer. En dit is al een heel groot teken ervan dat dat ook al verspreidt en dat het zoveel mensen aanspreekt. En ik denk dat als dat steeds meer naar voren komt, dat we dan precies onze mobiels kunnen aanpassen zodat het werkt zoals wij dat willen. Zou het ook dezelfde kant kunnen opgaan als met roken? Vroeger rookte iedereen. Ik was 14, kon ik sigaretten kopen. En nu zijn er toch echt heel veel jongeren die zeggen, dat ga ik gewoon echt nooit doen, roken. Het aantal rokers neemt af. Zou het vergelijkbaar kunnen zijn dat over 20 jaar we echt terugkijken en denken, nou, die mensen waren echt allemaal hartstikke gek. Allemaal de hele tijd in de telefoon kijken. Daar hebben we echt wel wat van geleerd. Ja, ik denk als dit bewustzijn zo doorgaat, dan zou dat een mooi iets zijn, maar ook niet denigreren naar de mensen die natuurlijk de smartphones gebruiken, maar dat we het echt steeds beter kunnen afstellen. Want als we niet alleen onszelf bewust krijgen, maar ook de bedrijven die apps maken, dat ze niet die aandacht willen wegkapen, maar echt de apps willen gebruiken zoals ze bedoeld zijn, dan gaat dat echt wel een goede kant op. Want heel veel meditatie-apps, fitness-apps, apps voor Google Maps, daar zijn mensen wel heel blij mee als die trucjes gebruikt worden om ze elke keer terug te krijgen. Juist. Maar ja, voor Snapchat en voor andere contacten is dat natuurlijk weer iets anders. Ja, nou, we eindigden nog bijna helemaal positief, maar een goede kanttekening op de social media kanaal, die strijden om onze aandacht. Even bedankt en even een applausje voor Serg. Ja. Dan ga ik weer even naar de studenten. Kom ik weer even tussen de band zitten. Dan heb ik mijn gymnastiek ook weer gehad voor vandaag. Om over dit bankje heen te springen. Ja, goed. De smartphone is ingeleverd. En die is voort. En dan is het leuk. Dat zal je op squallen en zo. En oh ja, je gaat de kluis zien. En dan gist naar huis. En dan zit op die kamer. En dan misschien zit op die bed of op een stoel. En normaal zit hij in de telefoon. En die is er net. Dus, wat dorst dan? Ja, wat dorst dan? Ja, dan zit je op de bank en dan denk je van, nou, de eerste dag is leuk. De tweede dag is leuk. De derde dag is leuk. Volle aandacht. Ja, dan begint de week iets voorbij. En dan denk je van, ja, nou vind ik het niks meer aan. Het praktische iets vet. En die realisatie van nou is er niks meer aan. Ja, en wat dan? Zitten blijven of gist dan wat oorst aan?
Nou, nee, ik begon... dat is het voordeel natuurlijk. Ik begon te praten met mensen. Ik begon volle meer te praten. Ik dacht van, normaal dan zit je in de bus en ik mag altijd graag voorin zitten. Vind ik mooi, hè, op de troon. En ik zit er. Ik dacht van, dan zit je. Normaal dan zit je in je telefoon. Dus nou dacht ik, maar ik moet eens vrij hoe met de buschauffeur is. Dus, Dus krok die buschauffeur er van. Ik denk, wat is dat voor freak? Zit niet eens in zijn telefoon. nee, die vond het wel leuk. Maar ik reis dan naar Leeuwarden. Dus zo'n dik 50 minuten in de bus. Na 4 minuten dacht ik, ik dit nou maar net niet. Met die buschauffeur die ging meer praten dan dat ik ding. Dus. Ja, bij jou begon het met een grap voor een taart. Maar ja, hoe was het voor jou na 3 dagen, die grap? Was het nog steeds zo grappig? Ja, nou ja, in het begin had ik wel zoiets van, ik weet niet wat ik ervan moet verwachten. Maar op een gegeven moment toen dacht ik ook van, het biedt zoveel rust en het heeft me zoveel opgeleverd. Ik sliep beter en het bood me ook meer concentratie. Dus dat is dan het pluspunt. Maar wat Akko ook zegt, het praktische is er vanaf. Je komt erachter dat je dan bijvoorbeeld geen saldo op je rekening hebt, dat soort dingen. Dus dan zijn we even verschut. Nee, maar het praktische is vooral waar ik tegenaan liep. En wat vond jij het allermoeilijkste, behalve dat verdwalen? Contacten missen via WhatsApp en Snapchat. Ja, daar had ik het wel moeilijk mee. En wat betekent dat dan moeilijk mee? Ga je dan nadenken over wat zou er zijn? Of word je er onrustig van? Hoe zit dat? Ja, inderdaad wel. Ik ga wel denken van, mis ik nu iets? Maar tegelijkertijd, ik begon brieven te schrijven. Dus ik kreeg wel wat informatie terug. Maar dat duurde dan gewoon 2 dagen langer dan normaal. Het lijkt wel de post, hè? Ja, klopt. Ongelooflijk dat het nog kan. Maar je gaat natuurlijk ook allemaal dingen bedenken om te doen als je geen telefoon hebt. Je hebt die 5 uur per dag over. Daar hebben we ook een video van, want jullie gingen bowlen. Nota bene. Bestaat dat nog? Ja. Bijvoorbeeld met feestjes of zo, dan maak ik vaak een Snapchat. En dat kan dus nu niet. En voor de rest eigenlijk niet. Het is wel lekker rustig eigenlijk. Ja, het is voor mij eigenlijk vooral het 's ochtends wakker worden. Ik kan niet even het weer checken of even je bankrekening checken of dat soort dingen. Maar voor de rest, mis ik hem niet. Ik had wel verwacht dat het zwaarder zou zijn. Ik vind niet, het valt voor mij niet nog mee. En ik denk ook dat het wel blijft meevallen. Wat ik al zeg, sommige dingen mis je wel. Wel dat ik soms, 's ochtends dus denk van, even, want dan ga ik vaak op Snapchat, Instagram, en Facebook, WhatsApp en zo belang. En dat valt dus nu gewoon weg. Maar het is wel eigenlijk, niet echt een afkijkverschijnsel of zo. Het zweet breekt me er niet van uit. Ik heb heel vaak dat ik met hoofdpijn wakker word en dat heb ik nu niet. Nee, maakt me ook rustig. Ik slaap ook beter. En ik ben ook geconcentreerder. En dat merk ik ook wel op school. Als ik dan bezig ben met verslagen typen, dan ben ik gewoon 1 stuk door bezig met typen. En anders continu onderbrekingen, omdat ik mijn telefoon erbij pak. En dat heb ik nu niet. Dus het brengt zeker een stuk rust mee. Ja. bowlen is natuurlijk helemaal niet nieuw. Dat heb ik misschien wel eens vaker gedaan. Maar was het nu wel een verschil dat iedereen met elkaar aan het bowlen was en niet tussendoor zelf op de telefoon ging kijken? Maakte dat uit voor hoe de avond was? Nou, het was een stuk gezelliger in ieder geval. Nee, we waren met elkaar aan het praten. En dat zie je anders ook minder. Je bent veel meer bezig met Snapchat van ik ben aan het bowlen en iedereen laten weten dat ik aan het bowlen ben. Terwijl je eigenlijk daar gewoon met een groep mensen bent waarmee je aan het bowlen bent, waar je mee zou moeten praten. En dat deden we nu en anders doe je dat veel minder. Ja. En zou het voor jou dan ook reden kunnen zijn om als je weer iets met een groep mensen gaat doen, dat je zeggen, nou zullen we gewoon nu de telefoon wegleggen en dan gewoon een uur lang, als we weer gaan bowlen of iets anders doen, niet op de telefoon te kijken? Zeker. Ik zou dat denk ik wel adviseren, ja. Maar hoe komt jouw advies over op de groep? Ik bedoel, wordt het dan serieus genomen of denk je dat ze zeggen no chance en dan zit ze nog? Hangt vanaf met wie ik ga. Als ik dan met de jongeman daar zou gaan, die zal het niet zoveel uitmaken. Maar... Nee, want die heeft de telefoon, die levert die zo meteen bij ons in ook. Ja, waar zijn wij niet vergeten? Nee, dat is ook zo. Nee, maar ik heb ook vrienden waarvan ze zeggen nee, ga ik niet doen. Dus het verschilt heel erg met wie ik ga. Dus... Je had de telefoon weer waarom? Is er bij die iets voor oren in hoe ze ermee omgeeft? Of is het weer als van ouds hardcore?
Nou, het werd heel los, want ik wie natuurlijk wend aan een Nokia. Nou kreeg ik natuurlijk die luxe weer om. Nee, in principe net. Ik moet eerlijk zeggen, ik wie er sowieso net heel vol mee bezig. Natuurlijk wel genoeg, nou te volle wel. Maar nee, ik ging wel aardig weer in het oude patroon eigenlijk. Waarom? Hoe zit het voor jou? Behalve dat we blij zijn dat je hier vanavond hebt kunnen komen, omdat je Google Maps hebt kunnen gebruiken. Bedankt Google. Is er bij jou ook iets veranderd of is het eigenlijk weer zoals het was 2,5 week terug? Ongeveer wel, maar ik had eerst voorheen een spel en dat was dan een boerderij. Dat is hartstikke leuk, maar dan moet je elke uur ja, wat, dat is echt zo. Dan moet je elke uur de koeien melken en zo. En dan zit je gewoon letterlijk gewoon onder de les. Oh ja, shit, ik moet mijn koeien melken. En dan ga ik mijn koeien melken en dat slaat gewoon nergens op. Ik heb gewoon rekenen, weet je wel. Dus ja, ik heb dat spel niet voorbij. Ja. Maar hoe was het met de koeien na 2,5 weken dat ze niet gemolken waren? Ik denk dat ze ontploft zijn, maar ik durfde niet te kijken. Ik heb het gewoon heilig. Geweldig. Marianne, wil jij eens even kijken in de zaal? Zijn er nog meer mensen die hebben meegedaan überhaupt aan dit project in de zaal? Andere leerlingen nog? Ja, maar er is wel familie volgens mij. Oh ja, dat is misschien Hier zit familie van Akko, begreep ik? Van Akko, dat klopt, ja. Wij zijn zeker deelnemer van dit fenomeen. Want Akko vertelde al, hij heeft een Nokia gekregen in het begin. Ja, daarmee heeft ze het wel gewoon deze periode moeten doen. Dus Nokia 3310. Nou ja, die heeft hij van ons gekregen. En dat is een telefoon van 20 jaar oud. Ja, en hoe lang gaat die batterij mee? Die gaat een week mee. Ja, dat is heerlijk, dat is heerlijk. Hebben jullie nou ook verandering bij Akko gemerkt? Nou, wel meer gewoon praten met elkaar. In plaats van gewoon via WhatsApp. Hebben jullie het dan over hetzelfde? Als je dan wanneer je het over WhatsApp had gepraat en nu je in real life praat? Gewoon andere dingen. Gewoon diepzinniger. Gewoon meer diepgang. Meer variatie in soort type onderwerpen. Dus jullie zijn eigenlijk gewoon meer over elkaar te weten gekomen? Ja. Ja, want daar ben ik nog wel even benieuwd naar. Want jullie zeiden net van, ja, we praten meer met elkaar. En bij dat bowlen ook. En we gingen meer met elkaar praten. Waar heb je het dan over? Weet je dan nog waar je het met elkaar over moet hebben? Want anders was je foto's aan het snappen van, we zijn aan het bowlen. Maar waar heb je het dan over? Ja, heb je het over? Ja, in het begin gaat het wel over het weer, want we kenden elkaar nog niet. Maar ik merkte wel dat... Ja. Kon je de vooruitzichten niet van bekijken? Nee, dat is waar. Maar je kon wel over afgelopen week praten. Nee, maar ja, je had het ook gewoon over ervaringen. Want toen waren we al een halve week bezig, als ik me niet vergis. Nee, een week of zo. Ik weet het niet meer. Maar in elk geval, ja, je praat erover, ja, wat mis je nou? En dat ging wel steeds dieper ook. Ja, dat merkte ik wel. Want ja, toen we aan het einde nog met elkaar aan het drinken waren, toen kwamen er gewoon onderwerpen naar boven. En ik zat erbij, ik dacht, hebben we het nu echt hierover met elkaar? Terwijl dat ik jullie nog maar net 2 uur ken. Ja, dat vond ik heel bijzonder en merkwaardig ook. En Kan het drinken er ook iets mee te maken hebben gehad? Daar doe ik liever geen uitspraak over. Oh, oké, nou goed. Heel verstandig. Ja, als het officieel wordt ontkend, Ik dan ben is nog het zo. naar één ding benieuwd, Jacco. Ja. Wie van de mensen die zijn smartphone heeft ingeleverd, mist hem al? Ja. Wie heeft al steeds een beetje het gevoel van, ik moet hem hebben, ik voel iets. Oh, kijk, ja, daar. Wat ben jij bang om te missen? Nou, ik heb heel tijd zo'n kriebeltje dat ik denk van, ik moet even iets pakken, ik moet even iets kijken. Fantoomtrillingen. Ja, denk het. Ja, ik denk dat dat het is. Maar ja, dan denk ik, oh nee, daar ligt hij. Dus nou ja, je mag hem straks weer terug. ja, dat is wel fijn. Spannend. Goed, we gaan even terug naar de muziek. De Lore. Nou, applausje, dames en heren. Ik stap weer op dit mooie stukje grond. Waar ligt de schijnen langs de kantlijnen? De tijd lijkt te verdwijnen en je mind wordt gereset. Ik zie weer die mooie golven, ruik de frisse lucht. En ik weet dat ik ook hier thuis hoor. Mocht ik kunnen, dan kom ik vaker. Loop langs het water, mijn kop in het zand. Hier kan ik even de tijd vergeven.
De wind neemt de golven mee en geen stoplichten we kennen hier. Het licht stopt niet, maar maakt het rijker. Groots, maar toch kleiner. Hier kan ik even de tijd vergeten. Hier staat het leven net wat stiller. Maar zie je dan niet dat de tijd verschiet? Hij weet nou wanneer je mij weer ziet. Maar zie je dan niet dat de tijd verschiet? Hij weet nou wanneer je mij weer ziet. Je mij weer ziet. Je mij weer ziet. Wauw, mooi. Ja, de tijd staat even stil. Ja, geweldig. Dankjewel. Dat ging over de liefde natuurlijk, hè? Niet? Oh, dat denk ik dan gelijk. Oh, jawel, zegt de gitarist. Oh, nou, bassist. Nou, misschien moet je samen nog even... Ik interpreteer het maar zo. Heel erg fijn, bedankt. Marianne de Jong zit bij me. Van Verslavingszorg Noord-Nederland. Wat was toen daar? Ja, de microfoon. Ik moet die Ja. gebruiken. Ja. Ja. Sorry, wat was de vraag? De vraag wie, wat was dat bij Verslavingszorg Noord-Nederland? Ik ben hulpverlener bij Verslavingszorg Noord-Nederland en dan specifiek voor Team Jeugd. Dus de doelgroep die daar meegedaan heeft. Juist. En ik ben ook onder andere contactpersoon voor de Friese Poort. En Juist. vandaar dat ik hier ook bij betrokken ben geraakt. Ja, want kan je verslaafd raken aan je smartphone? Officieel is het nog niet een verslaving. Mhm. Tenminste, het wordt niet zo genoemd. Maar er is wel, ze denken er wel over na of het ook een verslaving zou, als verslaving bestempeld zou kunnen worden. En wie zijn ze? Wie zijn de beslissers over vraag me verslaving? niet heel precies wie. De Nee. namen weet ik niet. Maar er zijn mensen die zeg maar over de hele wereld zeg maar, nadenken over verschillende soorten stoornissen. Mhm. Dat is allemaal samengevoegd in een boek. Dat heet het DSM. Mhm. Daar valt bijvoorbeeld depressie onder, ADHD, dat soort Mhm. dingen. Maar ook verslaving. Juist. En nou ja, daar Als het in zijn het ze boek komt, dus... is het zo. Officieel. Als? Als het in het boek staat, is het officieel zo. Als je die kenmerken, als je die herkent, dan nou ja, heb je kans op een verslaving. En dan is het ook in verschillende varianten. Juist. Ja. Denk je dat het aan zit te komen? Dat het wordt erkend als officiële verslaving dus aan de smartphone? Zou me niet verbazen. Nee. Zou me niet verbazen. Je hebt een paar vragen bij je. Ja, En het zijn dan- niet per se vragen, Of het zijn de soort- kenmerken van verslaving. Ja. En ik zou het wel leuk vinden om die hier voor te lezen en eens te kijken of jullie die ook herkennen. Dus ik zou zeggen, tel even mee. En dan geef ik achteraf de uitslag over En is of je nou ook echt verslaafd bent of niet. Is het zeg maar ja, nee? Nee, het is gewoon tel even. Ja, het is herken Kunnen we je het ook of met, niet? kunnen we het ook met handen omhoog doen? Dat is Wat misschien mij wel betreft, leuk. Ja. doe maar. Maar tel voor jezelf even hoeveel ook. Ja. Oké, komt-ie. De eerste. Het middel wordt vaker en in grotere hoeveelheden gebruikt dan de bedoeling was. Ja, dus het middel, Oké. de smartphone, hè, wordt vaker. En, ja. Mislukte pogingen om te minderen of te stoppen. Ja. Gebruik en herstel van gebruik kosten veel tijd. Dat moet je even uitleggen. Dat je moet bij- Ik zou me niks verbazen als deze bijvoorbeeld niet gaat gelden voor problematisch internetgebruik. Juist. Dit geldt meer voor andere middelen. Juist. Als je bloot en je wilt ermee... Juist. Weet je Ja. wel, zo. Ja. Sterk verlangen om te gebruiken. Door gebruik tekortschieten op werk, school of thuis. We hebben de antwoorden gehoord. Nooit een keer natuurlijk. Blijven gebruiken ondanks dat het problemen meebrengt in contact met anderen. Hoe zit het nog met je vrienden enzovoort? Ja? Door gebruik opgeven van hobby's, sociale activiteiten of werk. Daar, ja, kijk daar. Die twee mannen met die baarden daar. Ja, kijk, ze hebben geen tijd meer om te scheren gewoon. Zelfs dat niet. Nee. Mooie baarden hoor. Oké, voortdurend gebruik, zelfs wanneer je daardoor in gevaar komt.
Ja, append op de je fiets. Op de fiets, hè? Ja, op de fiets, ja. Voortdurend gebruik, ondanks dat je weet dat het gebruik lichamelijke of psychische problemen met zich meebrengt of verergert. Telt pijn in je nek ook als je in bed ligt? Zo dan? Ja. Grotere hoeveelheden nodig hebben om het effect nog te voelen. Waarbij ik denk dat deze misschien ook niet mee zou tellen want dat geldt weer voor andere middelen. Alhoewel, Marianne, jouw stories op Instagram, het worden er steeds meer. Moet je ook steeds meer plaatsen om steeds meer reactie te krijgen? Nee, want soms is het ook wel eens gewoon een dag, dan denk ik, oh, het is al 3 uur 's middags en ik heb nog geen zinnig verhaal te vertellen gehad. Boeien. Nou, je doet ook was gewoon een plaatje van een plant. Zeg je, hier een plant. Nee, want mijn Jawel. planten hebben allemaal namen, Jacco de Boer. Oh, sorry. Ja, dat is echt een verhaal. Nee, maar wat ik wilde zeggen was, je hebt steeds meer nodig. Ik denk dat dat voor misschien een aantal mensen best wel geldt met het feit van als je iets post, dat je steeds meer likes wil hebben. Dat je steeds meer die feedback wil hebben. En dat wel... Dat je het nodig hebt om te kunnen blijven bestaan, voor je gevoel. Ja. Wie Ik weet. word geliked, dus ik besta. Wie weet, ja. Waren er nog meer? En de laatste. Het optreden van ontwenningsverschijnselen die minder sterk worden door meer van het middel te gebruiken. Dus als je ermee stopt, heb je er last van. Als je het weer gebruikt, dan gaat het weer voorbij. Nou, in het geval van het verdwalen is het absoluut duidelijk natuurlijk. Maar deze is misschien ook echt meer voor middelen. Maar nu heb je deze gehad. En nu komt die. Wie heeft er bijvoorbeeld 2 of 3 van deze kenmerken? Wie herkent dat? Oké. Wie heeft er 4 of 5? Ja, daar 2. Ook mensen die 6 of meer kenmerken herkennen. Eentje. Misschien. Ik zou zeggen, welkom bij VNN. Nee hoor, bij 2 of 3 regels heb je een milde stoornis naar verluidt bij de DSM. Voldoe je aan 4 of 5 regels, dan heb je een matige stoornis. En voldoe je aan 6 of meer regels, dan heb je een ernstige stoornis. Oké. Nou, neem deze maar even alvast mee naar huis voor straks bij het slapen gaan. Ik heb blijkbaar een matige stoornis, maar troost mij dat ik niet alleen ben. Wanneer, dit is zeg maar een soort testje, hè, wanneer je kan zeggen van, goh, het is een stoornis, CQ, verslaving. Maar weten jullie ook uit ervaring of uit onderzoek wat de smartphone bijvoorbeeld doet met lijf, psyche, met je wezen? Nee, wij hebben nog niet specifiek, tenminste bij ons is er nog niet specifiek onderzoek gedaan. Ik heb wel Ritso ten Kate ook gehoord en er is wel onderzoek gedaan. Bij ons is het specifiek nog niet aan de orde. Ik kijk ook even naar mijn collega. Nee, Tanja? Nee. Nee, maar zijn er wel mensen die zich al bij jullie melden, zeggen van ik kan hem maar niet wegleggen en ik heb hem steeds maar. Dan heet het algemeen problematisch internetgebruik. En daar valt gamen bijvoorbeeld ook onder. En gamen is dan wel weer iets waar mensen zelf last van kunnen hebben, omdat ze dan gewoon op allerlei andere leefgebieden ook afhaken, zeg maar. En wat we ook veel zien bijvoorbeeld is dat ouders kinderen bij ons willen aanmelden omdat ze vinden dat ze te veel achter schermen zitten. En wat zeggen jullie dan? Dan zeggen we welkom, maar dan willen we ook graag dat de ouders daarin meedoen. Want die hebben daar over het algemeen ook wel een klein aandeel in. Ja, vertel. Je ziet, ik werk onder andere ook in gezinnen. En wat je veel ziet is dat dan kom je dus zeg maar voor een kind van 12, 13 met een gameverslaving volgens de ouders. Kom je daar om 9:30 's ochtends. En dan zit een van beide ouders al achter een enorm breed scherm met ook nog de smartphone en van alles te doen en weet ik veel wat. En dan zeg ik van kijk eens wat voor voorbeeld je nu eigenlijk geeft. Hé, waar ben je mee bezig? Dus de bewustwording zit hem denk ik ook al bij de ouders, want dat is de eerste generatie denk ik die op deze manier ermee te maken krijgt. En die het ook weer doorgeeft aan kinderen. Dus wil je daarmee zeggen dat kinderen het eerder kopiëren van ouders het problematische gebruik als het uit hunzelf komt? Het is een vorm van gedrag ook. Mm-hmm. Ja, en gedrag kan je veranderen. Maar als je dat alleen als voorbeeld krijgt, dan dat is heel automatisch om dat te volgen. Ja. Wat voor tips geef je dan aan mensen om te zeggen om te kunnen minderen die gedragsverandering? Wat voor gedragstips geven jullie?
Specifiek hierop niet, maar het is hebben het erover als ouders met je kinderen. Niet als van bestraffend of van potverdorie, dit kan zo niet of zo. Maar probeer te begrijpen waar ze mee bezig zijn en van daaruit met ze het gesprek te hebben over van, is dit nou nuttig of logisch of handig wat je doet? En zijn er ook andere dingen die daardoor verloren gaan? Mis je ook dingen, weet ik veel wat. Dus het is niet zozeer in de bestraffende of dat mensen in de loopgraven terechtkomen van grote botsingen en daardoor nog meer dit wil ik niet en dit wil ik wel versterken, zeg maar. Maar gewoon meer het overleg en het gesprek erover hebben. En ook je als ouders ook bijvoorbeeld zelf informeren over waar de kinderen mee bezig zijn. Ga er eens naast zitten, kijk eens wat ze doen. De smartphone afpakken is niet alleen genoeg. Nee. En ik ben het ook eens hoor. Dat is, het is ook zodanig een onderdeel van je leven en van je werk en van allerlei andere dingen. Dus je hebt het ook nodig en je leert er ook weer dingen van. Hè. Er zijn, ik ken jongeren die ontzettend goed Engels spreken, specifiek hierdoor. Maar ook andere soort behendigheden leren. Het is handig dat je beheersing houdt over het middel in plaats van dat het middel beheersing krijgt over jou. Ja. Laatste vraag. Stel je voor, het komt nu een boek, het wordt een officiële verslaving. Dat is natuurlijk in de afgelopen tijd bij jullie ook vaker gebeurd. Over internet, over gamen. Dat is natuurlijk allemaal nieuw ingekomen. Wordt het dan ook drukker aan jullie poorten? Omdat mensen dan weten, ik kan daarmee terecht of ik kan daarheen? Nee, is een beetje opkomend op het ogenblik. Ja. Maar nog niet heel specifiek. Nee, en dat heeft misschien ook te maken met dat wij heten verslavingszorg en dat heeft een vrij hoge drempel. Want ik ben niet verslaafd, zeggen mensen al heel snel. En dat kan ik me ook heel goed voorstellen, want er zit ook schuld en schaamte vaak bij. Hè? Maar matige stoorniszorg, Noord-Nederland klinkt ook niet zo, hè? Nee, maar de naam werpt wel een beetje een drempel op. Okay. En dat is ook, denk ik, een reden waarom het voor ons belangrijk is om ook een beetje op deze kant van het verhaal te laten zien dat het niet alleen gaat over gebruik van middelen, maar dat het ook bijvoorbeeld gaat over terugvalpreventie. Dat het gaat over mensen die in hun omgeving iemand hebben waarvan ze denken van, oh jee, daar maak ik me zorgen over. Die kunnen ook bij ons terecht. We hebben een afdeling preventie waar Tanja bewerkt. En die geven ook voorlichting. Daar kan je terecht voor als je, weet ik veel, een opdracht voor school moet doen over verslavingen. Je hebt een pakketje met informatie nodig of weet ik veel, whatever. Dus je kan voor heel veel dingen bij ons terecht. Mooi. Nou, ik zou ook iedereen aanraden dat te doen als men denkt dat het nodig is. Bedankt. Applausje even voor jou. In de afgelopen 2,5 week dat de mobiele telefoons zijn ingeleverd, is het intensief gevolgd door de Leeuwarden Krant, die ook afgelopen vrijdag de resultaten hebben gepresenteerd. Internetredacteur Linda Seggelaar van de Leeuwarden Krant is bij ons te gast en heeft dat allemaal mooi van een afstandje kunnen volgen en gaat ons nu in een korte column vertellen wat haar gedachten daarover zijn. Dames en heren, Linda Seggelaar. Dankjewel. Ik heb het niet alleen van een afstand gevolgd, ik heb zelf ook meegedaan. Want juist als iemand die dagelijks met internet en met websites en social media bezig is, is het natuurlijk extra gaaf om te ervaren wat het is als je die mobiele telefoon een tijdje laat liggen. Dus dit is wat ik leerde van April op Stil. Niet lezen aan tafel werd naar mij geroepen als ik vroeger bij ons thuis me met een blad, boek of krant in de hand bij de eettafel meldde. Mobieltjes bestonden toen nog niet. Wie googelt op afbeeldingen met als zoekterm people reading papers, krijgt prachtige zwart-wit plaatjes voorgeschoteld van rijen mensen met een grote krant voor hun snuffert. Het plaatje van krantenlezers in de trein verschilt niet zo gek veel van wat ik zie als ik met Arriva naar Groningen boebel. Alleen zijn de kranten schermer geworden. De gevolgen van ons huidige smartphonegebruik zijn momenteel volop in onderzoek. Verontrustend waren de eerste resultaten die niet zo lang geleden tijdens het wetenschapscafé van de RUG Campus Friesland werden gepresenteerd door Regina van der Einde van Universiteit Utrecht. Er zou zomaar eens een sociaal gestoorde, autistische generatie kunnen opgroeien. Gaat het die kant op of maken we ons nu net zo druk als vroeger over de koeien die van slag raakten van de stoomtrein en bij de komst van de televisie? Tijdens April op Stil ervaar ik het zelf om tijdelijk uit de lucht te zijn. Van al die handige tools die je dagelijks gebruikt. Zoals Google Maps of de online bankieren app of snel iets opzoeken op Wikipedia.
Allemaal te overzien. Je vraagt gewoon even iemand om de weg of je kruipt achter een vaste computer. De grootste schok voor mij was het afgesloten zijn van WhatsApp. Opeens hoorde je nergens meer bij. De groepsconversaties gingen door zonder mij. Een uitnodiging voor een feestje ging rond, maar ik wist nergens van. Tuurlijk kon je een sms'je versturen om familie te condoleren met het overlijden van hun hond, maar dat gaat echt zoveel makkelijker met een appje. Inmiddels heb ik zelf allerlei maatregelen getroffen om grip te krijgen op het apparaat, in plaats van dat de smartphone mij in zijn macht heeft. Een dagelijks niet storen programma en meldingen van vrijwel alle apps die uitstaan. De brainstorm waarmee we april op stil afsloten, heeft ook weer nieuwe ideeën opgeleverd. Bijvoorbeeld, laat de telefoon overdag op, zodat hij 's nachts niet naast het bed op het nachtkastje hoeft te liggen. Je afzonderen met een boek, een puzzel of een scherm is van alle tijden. Blijkbaar hebben we het nodig om af en toe even af te haken en een andere wereld op te zoeken. Via de smartphone doen we dat dagelijks. Bovendien is het een handig apparaat waarmee je gemakkelijk contacten onderhoudt en praktische zaken regelt. Tot zover niks aan de hand. April op stil heeft mij bewust gemaakt van de dominante rol van het apparaat in praktische en sociale zin. Het eerste deel, het praktische, vind ik niet verontrustend. Dat noemen we vooruitgang. Wat dat laatste betreft, laten we daar met elkaar afspraken over maken en uitspreken wat we wel of niet acceptabel vinden. Te beginnen met geen telefoon aan tafel. Linda, dankjewel. Linda, maar ben jij nu ook anders geworden in gebruik of is het weer als van ouds? Ja, het gaat wel weer een beetje de kant van ouds op. Maar nu doe ik wel bij elke melding die ik krijg, ga ik even evalueren van wil ik van deze app nog wel meldingen ontvangen en dan schakel ik ze uit. Juist. Dus zo ben ik aan het afbouwen, want dat is ook een proces natuurlijk hè, waar je in zit. Ja, nee, ik wens je ook heel veel sterkte met het proces. Je hebt natuurlijk wel een beetje de beroepsdeformatie mee, want je bent de internetredacteur. Dus hoor je toch een beetje zo altijd online te zijn. Maar levert het jou ook problemen op in je werk? Nou ja, dan moet ik eventjes heel eerlijk zijn. Ik heb natuurlijk een werktelefoon en een privételefoon. Oh. Kijk, en die werktelefoon die staat vaak aan, maar die gaat ook gewoon op niet storen. Want ook een internetredacteur kan niet 24/7 aan de bak zijn. De boog kan niet altijd gespannen staan. Nee. Goed, bedankt en succes ook Dankjewel. met hoe je daar verder mee omgaat. En kom nog weer eens terug. We gaan even naar de video kijken, want ook de telefoons werden natuurlijk weer uit de kluis gehaald en uitgedeeld. Ik ben wel benieuwd of ze dan allemaal nog batterij hadden of had iedereen hem uitgezet? Zodat je nog batterij had als je hem weer terugkreeg. Iedereen had hem in principe uitgezet. Alleen ik had er bewust voor gekozen om hem op dat moment nog even uit te laten. Gewoon rustig naar huis te gaan en dan aan te zetten. Want ik dacht, wat je krijgt is dat als je het op dat moment doet, dan ben je ook gelijk in de telefoon. We gaan zien wat mensen allemaal deden. Er is een filmpje van. April op stil. 17 dagen, 17 mensen zonder mobiel. Wie heeft er meer mee gedaan? Ja, jij bijvoorbeeld, hè? Het meeste mis ik toch echt wel WhatsApp, maar ook Google Maps. Ik ben de afgelopen weken voor een uur verdwaald geweest in Leeuwarden. En als ik Google Maps zou hebben, dan was dat niet gebeurd. Zal ik hem pakken? En het eerste wat de docent zei, pak je mobiel en schrijf daar de ding. Ik dacht, waar gaan we weer? Als ik mijn telefoon straks heb, dan pak ik hem aan, doe ik hem lekker in mijn zak. En thuis doe ik mijn simkaartje erin, mooi op de wifi, dan kijk ik wel. Allereerst ga ik al even op WhatsApp, want ik heb zoveel berichten gemist. Dus wil ik even reageren op wat nodig is en lezen wat ik allemaal gemist heb. Maar, ja. Ik heb 20 nieuwe vrienden erbij, dus dat is wel mooi. Ja, die notificaties die lopen maar binnen. Even iets heel anders. Ook om de gedachten bij te houden. Een van de alleroudste manieren om even aan de wereld te ontsnappen. Poëzie hebben we altijd in Iep en het Blijf. En dit keer is het van Jetse de Vries. Even een applausje.
Dank u wel. Juster heb een gedicht maken. Ik heb een Nederlands gedicht maken en je nou dat ik nou freestalig wat. Dit gaat over het onderwerp van een jong. De volheid van een lege broekzak. Als de mobiel niet in een hand ligt, wordt hij niet gevaarlijk. De tijd ontvouwt vol bereik. De eik heeft geen deadline. De merel geen Snapchat. Als de mobiel niet op tafel ligt, koelt de koffie niet af. Geen overlappende gezichten in de wachtrij. De mandarijn wordt een juweel die naar jou kijkt. Terwijl je fantoom grijpt in een lege broekzak, worden wonderen verricht. Nou ja, en nou voor de opperste concentratie in het Fries en het, Jacco woe wat oerde leefde en dan door wat oerde leefde. Kijk op leefde. Nou zo. Op een dij roene jongen van wiet lakke hoed een zwalkje de wolf eftenij. Ballonnen bij het loon van een inkert blauw hiest, boeten de ranen van het dij. In de skimmer van de joen daarvoor schreeuwt ze een brief aan haar denkbeeldere zus. Us hert is weesne, langs den ingst trult us tjene flanken. Ze stapte in een dreamskip. De drakenkop zong een glinsterend lied voor Lietse beer. Vego, vego, café mera vego, stia, cardiamu, polof toch jo macria. Die stimme komt uit verjitten beton. Neken bin die slagpin. De vogel helle toeken. Do jongst voor de strijd een paar klinkets op haar lippen. Ik roek die neesgeur. Een hasse shit fot. Hast al langs naar de dagen dat het binnen licht is. Binnen het alle van mooi, luchtbondels, rede gitaren, roppig naar de boppenvrouwt. Tussen dream en dagen reed ziekes naar krommels, do. Liet mij de snier van die mantel vaaien. De maan rin van het treppo, de joen bongelet onder lampen. Vogels nestelje in twierdremen. Ik omjermje die kronkelende stammen, zwiert rook van beleiden. Kom, lid mij, zwalkje onder dij. Dit is vrij. Jensen, dank u wel. Heel erg mooi. Ja, dames en heren. We komen eigenlijk aan het eind van het programma. Wie binnen de oren wieken weer mij een vrijheidscollege van Natasja van Wezel. Komt dan ik alle jaar. Dus dan zie je hem graag weer. Maar ja, nou het moment. Ik zei mensen, steen op, ren naar de bak. Want je krijgt een telefoon weer van Marianne. Dus ik zei ze, hup, maar naar Marianne ta. En, er is hier iemand die geeft je van alles uit. Buienalarm en Snapchat. En, dus meestal, ik zei, pak de telefoon maar. Weer helien. Ja. De mooiste uitzoeken. Je geeft ik nog een WhatsApp-groep ouw. Ja. Toch voor checken, hè? Geweldig. Nou, meestal bedankt voor het chat. Wij zeggen Orenwieken werden. Meestal gaan we even lekker in de telefoon. Natasja van Wezel dus Orenwieken. En die wieken daarop de Game of Thrones pubquiz. En daarbij kun je een reis van 4 personen winnen naar Noord-Ierland. Waar het heel soort van Game of Thrones opname is. En zullen we meestal al naar de wedstrijd van Ajax. 2 grote kaskrakers in 1 keer. In ieder geval ontzettend bij. Jacco, ik heb telefoon.